Ik hoef hem niks te doen. Ik ben er al. Tada! Hallo. Hallo. Ga maar naar de overkant. Oh. Oh, wacht. Het is dicht. Kijk, eens kijken of dit nog steeds werkt. En nu open. En nu dicht. Kan vast. Doei. Ik mag wel open voor je. Kan vast. Oh, dank u. Dus ik kan wel bij helpen. Close enough. Ja. Tada. Hallo. Kom met. Oh, ik wil dat nu wel een level overslaan. Nu kan het wel. Met. Oké, ik kom. Daar. Dit moet lukken. Dit moet lukken. Dit moet lukken. Dit moet lukken. Kom. Je hebt trouwens een, zie ik nou een litteken op je gezicht. Dat is een snog. Aha. Oh nee, ik val naar beneden. Hop. Buongiorno. Buongiorno, principessa. Oké, nu ga je, ik ga toch even kijken of ik kan cheaten. Oh, oké. Ik Nope. heel netjes natuurlijk weer proberen fatsoenlijk te doen. Nee. Wacht. Ik ben eraf gevallen. Hoe kom ik nu weer naar boven? Met die lift. Maar dan moet Ga iemand... maar- Ja, ik jump even. Oké. Je kunt volgens mij ook gewoon serieus hier dat muurtje erboven en eraf springen. Ja? Nee, dat gaat niet. Ah, dat moet lukken. Ja, maar wacht. Nee! Wacht. Waarom niet? Hallo. Kijk, jump jij eens naar de overkant. Ik ga even iets proberen. Ja. Je liep gewoon vooruit. Ja, ik heb een beetje input lag. Ik spring wel naar beneden. Oh, wacht, kijk. Ik ben al naar beneden. Kijken of dit gaat. Zie je, ik krijg het weer niet. Nee. Ja, inderdaad, kan gewoon. Oké. Jump away. Hop. Je moet aan het muurtje vasthouden en dan... Of dat. Juist. Als je nou dit. Dat had ik... Oh. Maar dan moet je daar naar boven. Oh. Zie je, ik heb echt gewoon... Nee. Oh, daar ga je. Dat zag uit van het weer. Nou, Volgens mij kunnen we wel gewoon springen. yes! Oké. Ja, je hebt die knop staan aan. Of dat. Oh. Ik spring wel naar beneden. Ja, wacht. Dit moet lukken. Ik ben Blijf wel naar staan. beneden. Blijf staan. Godverdamme opnieuw. Blijf. Oké. Ik moet een computer hebben. Vanaf volgende week kan het weer. Ik hoop het.
Maar ga eens op die knop staan daar. Ik wil even iets proberen. Alsjeblieft. Hop. Hop. Oh, en nou eens. Waarom krijg ik die doos nu niet erin? Misschien is het gepatcht. Nee, wacht. Dat moet kunnen. Ik heb er niet voor... Ja. Dus dicht. Ideaal. Jo, kom maar. Nou, allebei vasthouden aan die doos en duwen. Het ziet er... What the fuck ben je aan doen? Lijkt wel of je in een lift zit, man. Oh, fantastisch. Het gaat niet werken, Ruud. Oh. Nee, wacht. We have a problem, sir. Ja, maar wacht. Ik ga gewoon op die knop staan. Kun je jumpen? Dan zijn we er allebei vanaf. Go! Ja. Tada! En boem. Yay. Kom, race. Race naar de top. Nou, ik ga je nu al winnen. Ja, jij loopt voor, vriend. Oh, nu ga je. Oké. Zie je? Nevermind. Tijd Nevermind. Hoe kom je nou naar boven? Moet je wat goed klimmen of wat? Ik heb Heb het je al. hem al. Naar boven en dan optrekken zo. Hier ligt een steen met iets. Is dat iets een tutorial ding? Ja. Hebben we niet nodig. We zijn gewoon zo fucking eindbazen. Ho. Ho. En jump. Dit is dit ding. Filmpje. Default prop. Fuck off. Oh nee, ik faalde. Als je nu laat vallen, kom je bij mij terecht. Oké. Jump dan van die edge af. Wee. Hoi. Fuck. Wat? Oké, die blijf ik even hier. Nu heb ik jou nodig. Als het jou lukt om naar boven te komen, moet je me via mijn kop naar boven trekken. Is goed. Yes, oké. Dan kun jij Doei. hem omhoog trekken. Doei! Lul! Oh. Nee. Yeah, oké, top, dank u. Als de... En En ik val. ik denk als ik hier omhoog kom. Yes, laat je me vallen. En Wat is hier eigenlijk? Dat is Dat touw staat, dacht ik. Ik kan er niks. Zal ik via de touw doen? Of Is goed. allebei via de touw? Dat is ook goed. Kunnen we doen. Dat is misschien leuker. Als ik het red, heet dat. Zeker. Hier, hallo. Ben je gevallen? Oh. Mhm. Oeh. Don't get annoyed. Respect voor mensen die het spel spelen op Mac. Jazeker.
Diep respect. Iedereen even diep respect voor Bas. Applaus voor Bas. Jee. Jee. En ik faal weer. Nee, daar kom je hem toch. Wacht, blijf Nee, ik kom hangen. niet op. Blijf hangen, blijf hangen. Rondje to the rescue, kom. Kom. Nee. Moet ik het daar over de hand laten vallen. Ja, daarom was ik al... Op. Op. Yep. Kim ze? Ja, ik kom eraan, Ruud. Klein Ja, momentje. Grab my hand. Hier is een tutorial. Daarin of wat? Ja. Hoe dan? Wat dat dan? Hierboven, het gele ding. Ik zie dat serieus niks, geen geel ding. Oh, ik wel, ik zie hem wel. Je hoofd is geel, hè? Misschien is dat het. Oh, nee, hierboven die achter de tralie. Ik zie serieus niks voor geel. What the fuck? Nou, kom, touw, hup. Is goed, pak wat touw. Ho. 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 Yeah. Here we go. Oh, oké. Daar gaan we. Nou, touw Dit niet gaat goed. fout, dit gaat fout. Opnieuw, En terug. En naar voren. Nee, nee, niet pas. Nee, dit gaat helemaal niet goed nu. We zijn te hoog. Ja, wacht. Ja, wacht, blijf daar staan. Ik ga mijn goed. best doen. Ik ga er 1 keer en dan laat ik los. Is goed. Achter. En naar voren. En los. Wee. Oh jong, dat was net goed. Oh jong, achievement unlocked. Ik ook. Kom, omhoog. Ik kom verder, kom ik niet. Oh. Nee. Oh. Oh, ja, wacht. Ja, wacht. Je wacht. Ja, wacht. Wacht. Wat je net deed, dat was heel goed. Ja, dat weet ik, maar moet ik eens mijn handen omhoog krijgen. Ja. Zeg eens, vaarwel, cruel world. Zeg eens vaarwel. Hello. Zeg eens vaarwel. No. Kijk, mijn bek niet uit, man. Dat kan ook. Waar zijn we nu? Nee. Oh nee. Oké, Serieus? dan pakken we de originele. We hebben nu Oké. die... We gaan niet moeilijk doen. Oh, we moeten hier omhoog. Dat gaan we niet redden. Die jump gaan we niet redden. Staat je penguins achter elkaar aan lopen. Yep. Oh. Oh shit. Oh. Als jou lukt om deze jump te doen, Dan mag je mij omhoog trekken, anders laat ik mezelf vallen. is goed. Yeah. Doei. Dag. Omhoog. Oh. En omhoog. Als je niet valt, dan kan ik wat doen voor je. Ja, ik laat los, hè. Heb ik je? Ja. What the fuck. Oké, doei. Oh. Oké. Waar moet ik me loslaten? Oh, dat viel ik bijna. Zo, dat ik geluk. Ga ik dit? Net niet. Oh.
Oh, daar ben je al achter. Mhm. Shit, weer te vroeg gesproken. Oh nee, toch niet. Ben je er? Ja, ik ben er. Ik sta hier. Oké. Gaat dat ding niet naar beneden. Jump! Ja, ik spring te laat, zeg maar, vanwege die input lag. Ja. Ik kan er niks aan doen, jong. Nou, Moet het hier trouwens de ik andere kant op. Oh. Oh! En ik val weer. Rustig blijven, rustig blijven. Rustig blijven. Oké. Ik doe hem! Hop. Ja, goed. Ga jij daar staan? Oh, goed. Ik blijf hier staan. Kan jij omhoog? Jump. Nee, weer precies hetzelfde. Oh, dan kom jij hier staan. Dan ga ik jumpen. Nog één keertje. Oké, daar gaan we. Oh, sorry. Nou, niks. Yay. Heb je hem? Nee, ga jij maar. Oké, daar ga ik. Ja, je mag. Wee! Hop. Wacht, ik jump nu op die... Yo, oké. Zit je erop, Ruud? Ik ben erop. Oké. Als ik nu hier jump, dan is waarschijnlijk een save. Save, yes. Laat je die maar gewoon ergens afvallen. En dan kom je hier ook. Ja, dat doe ik. Hop, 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 hop. Ja, daar ben ik. En ik val in takken. En takken. Ja, ik spawnde net boven een boom. Of boven in een boom. Boven in een boom. Oh jong. Als je van groene meubels houdt, is dit je plek. Ja. Oh. Er is weinig wat vast zit. Hoppatee. En ik val naar beneden. Het. Ik heb wel een achievement unlocked. Hè? Achievement unlocked. Noisy neighbors. Noisy neighbors. Jullie zijn wel zoektocht. Ja, maar er zijn helemaal 2 rode. Oh, Ik kom wel terug naar boven, want ik was net eruit het raam gevallen. ik ook. Ah, ik zat ook in een boom. Oh, je probeert het te veel buiten te duwen. Ja, maar dan moeten we met z'n tweeën doen als dat... Wacht, ik kom eraan. Ja. Oh, bijna. Oh. Wacht, nog eens. Pak hem beneden vast. Oh, aan. Ja, en... Ja, oké. Ik heb hem vast. Ik ga hem heel even vastpakken. Ja, ik heb hem ook. Oké, daar gaat hij. Nou los. Nou los. Ik wil er mee. Ik wil er mee. Ben je meegaan of wat? Ja. Ben je mee? Ja. Zucht. Oh, daar ga je. Maar hangt die tv nu vast? Die tv hangt vast? Ja, die hangt vast in een tak. What the fuck? En die tak zit in een boom. Wacht. Ik spring weer naar beneden. Ik ben nu wel goed geland, dus dat is goed. Ik ben nu boven aan de trap. Oké, tv is naar beneden. Ik ben inclusief mijzelf. Oh. Wee. Ah. Oh.
Ben je naar beneden? Ben je naar boven? Ik ben bijna boven. Zullen we buiten springen? Ja, och. Fout jump maar. Oh shit, je was meteen aan een afgrond. Niet gedacht.